De bewoners van zorgcentrum Marijkeheem in Heerenveen kunnen straks weer heerlijk in de zon genieten of bijpraten met buurman of buurvrouw in de vernieuwde zithoeken. Vrijdag hebben een kleine 60 medewerkers van jachtontwerp en engineeringbedrijf Vriepak uit Sneek de hele dag geklust in het zorgcentrum om de gezamenlijke balkons en zithoeken op te knappen. Ook werden nieuwe verfjes en decoraties aangebracht. Het gebeurde vanwege de jaarlijkse Goede Doelendag van Vriepak, waarbij het hele team zijn kennis en inzet vrijwillig uitbesteedt aan een goed doel. Mevrouw Annema, een cadeautje voor u. Ja, dit is een geweldig cadeau wat ons hier is overkomen, zeg maar. We hebben al heel lang de wens om de gangen op te knappen, de balkonnetjes op te knappen in het verlengde van onze appartementen. En ja, dat Vriepak dit voor ons wil doen is geweldig. Dat deze mannen en vrouwen hier de hele dag zijn om ons met deze grote verrassing te verrassen eigenlijk. Ja, dat is geweldig. Dit was nodig? Dit was echt nodig. Ja, het is natuurlijk het oudste verzorgingshuis in Heerenveen. En we hebben verder natuurlijk helemaal niet veel te klagen. Maar ja, je wilt wel eens wat dingetjes doen en veranderen. En dit valt buiten de zorgbudgetten en dit is gewoon voor ons welzijn, het vergroten van welzijn voor de bewoners. En ze kunnen vanuit hun appartement hier mooi aansluiten op de balkonnetjes en mooi aansluiten op de zitjes. En dat is voor hun natuurlijk een grote vooruitgang. Nienke, het is allemaal actie hier, hè? Ja, het is allemaal actie. Hoe kom je op het idee om hier naartoe te gaan, om hier te helpen? Wij doen ieder jaar ondernemen wij een activiteit in de vorm van een goed doel. En dit jaar zijn we in samenwerking met Stichting Present tot het Marijkeheem gekomen eigenlijk. En jullie wisten dat er wat moest gebeuren? We wisten het niet, maar Stichting Present heeft ons erop gewezen. En we zijn hier langsgekomen en we hebben gekeken hoe het eruit zag. En we dachten van er moet echt wel wat... gebeuren, wat opgevrolijkt worden. Het moet in één dag klaar? Ja, het moet in één dag klaar. En dat kan ook? Dat moet, ja. En ik denk ook wel dat het kan. We zijn met een hele grote groep en iedereen is heel druk bezig. Dus ik heb daar volste vertrouwen in. Wat gaan jullie hier doen? Allemaal verschillende projecten eigenlijk. Hier buiten worden banken gemaakt voor zitjes, zodat mensen overal in het huis lekker kunnen zitten en met elkaar kunnen kletsen. En op elke verdieping vinden verschillende activiteiten plaats. Schilderen, planten kopen, noem het maar eigenlijk. Het wordt helemaal opgefrist. Ja, helemaal opgefrist. Mensen kunnen straks gezellig met elkaar een kopje koffie gaan drinken. Marijke, Stichting Present, wat is dat? Stichting Present is een organisatie die groepen vrijwilligers wil bemiddelen aan mensen die het niet zo goed hebben. En daarvoor voeren ze dan projecten in die maatschappelijke organisaties aandragen. En vaak gaat het dan ook om mensen die zelf geen netwerk hebben, zelf geen geld hebben om dingen aan te pakken. En dan zegt de groep vrijwilligers van wij willen wel wat doen. En daarin bemiddelt Stichting Present dan. Een ideële stichting? Een ideële stichting, zeker weten. Jullie werken provinciaal? Wij werken, er zijn 40 stichtingen door heel Nederland, waarvan er 4 in Friesland. En wij werken nu samen met Stichting Present Sneek en wij zijn de Stichting Present Heerenveen. En dit was een klus voor Vriepak? Dit was een klus voor Vriepak, ja. Vriepak die had een wens om op één locatie bezig te zijn. Ze wilden heel graag de handen uit de mouwen steken. Ze zijn creatief en ze kunnen heel veel doen met de handen. En hier is het resultaat. Dus we hebben verschillende maatschappelijke organisaties ook aangeschreven van hebben jullie wat voor 60 mensen, 120 paar handen. En Marijkeheem heeft daarop gereageerd. En Vriepak die vond het een mooie klus. Waar komt het geld hiervoor vandaan? Nou, dat is wel heel bijzonder, want wij organiseren altijd een rommelmarkt, 1 keer in de maand. En het geld wat daar verdiend wordt, zeg maar, met spulletjes die hier gebracht worden, spulletjes van bewoners, van medewerkers, dat geld gaat naar Stichting Vrienden. En Stichting Vrienden heeft dit budget weer beschikbaar gesteld. En zo kan Vriepak met haar medewerkers dit allemaal uitvoeren. Want alle materialen zijn dus door Stichting Vrienden aangeschaft. Ja, en de handen komen vrij. Door Vriepak.
Het moet ook voldoening geven voor jullie medewerkers. Ja, ik denk dat zij aan het einde van de dag heel moe zijn, maar ontzettend voldaan.